Jet Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo! Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Gemeentelandsweg. Dat is natuurlijk een straat die momenteel heel erg bekend wordt. Waarom? Omdat hier eens een oud politiegebouw stond. En daarmee bedoel ik, het is er niet meer. De huidige regering heeft dus dat alles verbroken. Ze zijn nu bezig met het maken van een nieuw politiebouwwoning. Dat ook heel veel geld kost. En ook veel geld heeft gekost om dat alles weer weg te krijgen. En alles weer naar beneden te trekken. Er is ook een architect die daarbij betrokken was. Dat is de heer Tommy Mungra. Hij had de bouwtekeningen gemaakt van de politiebouwwoning. En hij gaf aan dat de fundering heel goed is. En ook de structuur van het gebouw heel goed is. Maar helaas door andere deskundigen wordt gezegd dat het gebouw afgekeurd is en dat het helemaal niet goed is, slecht is dus. En vandaar dat nu momenteel het gebouw weg is gesloopt. En er zijn een paar Chinese contractanten hier bezig het nieuwe politiebouwwoning op te zetten. Kijkers, ik breng u een paar beelden toe. Kijkers, dit is hoe het politiegebouw dus nu eruit moet zien. De mensen zijn al bezig met heel veel werkzaamheden. We kunnen helaas niet daar binnen filmen, want het is momenteel dichtgemaakt. Het ziet er momenteel zo uit. Ze zijn nog bezig met de fundering. Zoals ik eerder zei, er wordt aangegeven dat het hele gebouw dus eigenlijk afgekeurd is. Waardoor er heel veel geld is vrijgemaakt om dat alles weg te slopen. En ook om een heel nieuw, gloednieuwe gebouw neer te zetten. Zoals u ziet zijn er heel veel containers hier met de contractanten die bezig zijn. Dag en nacht te werken om het gebouw zo snel mogelijk klaar te krijgen.
is natuurlijk op de hoek van de Gemene Landsweg en de Adolf Pengelstraat. Kijkers, waarom ik dit film is omdat heel veel mensen vergeten zijn wat eigenlijk hier op de hoek stond. De vele mensen die het gebouw zagen, zoveel later zagen, dachten van er komt nooit iets anders hier terecht. Maar uiteindelijk hebben we gezien dat het is weggesloopt en de mensen zijn dus bezig met een nieuw politiegebouw opzetten. Wij hopen natuurlijk dat dit ook geen verlaten project wordt, net de vorige projecten. Natuurlijk, als we kijken naar het politiegebouw. Maar hoop ik wel dat dit in orde komt en dat wij eindelijk een mooie politiestation hier kunnen hebben. Op de hoek van de Gemene Landsweg en de Johan Adolf Pengelstraat. Kijkers, Krishna Lakpat van Kulturu TV vandaag om een verslag hier af te leggen. Om u te wijzen wat er allemaal hier gedaan wordt en hoe de bouw van een nieuw politiebureau wordt gedaan. Kijkers, Krishna Lakpat van Kulturu TV en ik wens u een fijne dag verder. Mr. Pebble Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Una de Westra Namang Vaderland, Suriname is je vaderland.